Het kunstwerk van Romke. Cornelia is met Romke en de band naar de stad. Op het plein lezen bulten zon. Er binnen meesten aan het scheppen en snijden. Cornelia, wat doen ze hier? Ze maken hier kunstwerken van zo'n. Master Sjen, die vrouw maakt al je kabouters. Oh, wat mooi. Kunnen ze dat us erkleren? Oh, jood net. Dat has ze net ontdekt. Het is een wedstrijd. Het mooiste zo'n kunstwerk krijgt een prijs. Janne, Joe en Tomke rennen tussen de meesken terug. Ze willen overal bij Sjen. Bij de man die het een kasteel maakt, blijven ze heel lang staan. Oh, dat wil ik doen. Een kasteelmeidje. Nou, dat was maar goed zijn hoe er dag, Tomke. Later gaan ze weer naar huis. Ik ga naar de zandbak, hè? Een kasteel bouwen. Zal ik die helpen? Ja, goed. Mag ik helpen? Nee, je hoort net. Oors maken ze de boel weer stikken. Romke is leuk. Hij zal Sjen laten dat er ik wel wat van saamheidje ken. Hij springt in een zandbak en begint vol te graven. Ik ben zijn hieltje kot. Dat is ik kunst. Janne, Joe en Tomke leidje. Die Romke. Een god is geen kunst. Geen dan maar aan de kant. Dan zullen we die Sjen laten hoe je een echt kunstwerk maakt. Tomke en Janne Joe gaan aan het werk. Ze scheppen eerst een hele grote zaan op een bult. Ja. Dan slaan ze alles plat met de scheppen. Zo. En nu beginnen we. Hier met de ruutjes. Oh ja, en daar een door. En dan moet ik een grote sleet omheen, dat jetsa. Maar een brege erover. Een brege van zon? Nee, joh, van hout. Een plankje of zo. Nou, dat zie ik je wel haast wel op. Eerst het kasteel. Janne, Joe en Tomke zijn druk aan het werk. Maar Romke verveelt hem. Je meent dat ik net maar helpen mooi. En ik wil extra graag een kunstwerk maatje. Sa? Ja. Ineen bedenkt er wat. Hey, ja. Die plastic paddenstoel uit Cornelia had toen. Stiekem springt er uit de zandbak. Tomke en Janne Joe sjogg het net. Die had viessen te druk met het kasteel. Zo. Eerst de paddenstoel uit de tuin pakken. Ja. Gelukkig is hij net zo zwier. En nu de paddenstoel naar de zandbak brengen. Ja, ik lees hem eerst maar even achter de hagen. Tomke en Janne Joe, mooi hem net zien. Zo, ja. Hé, Romke. Waar is touw heen en west? Oh, nergens. Ik moest pisje. Vies dus kasteel net mooi, Romke? Ja, wel. Wanneer maakt je hem die sleet? Ik ben er al mee aan de gang. Show maar. Oh ja. Komt er echt water in? Ja. Nou, Tomke? Ja. Ja, als er iemand al klaar is. Tomke en Janne Joe graven verder. Zeg, kind wel. Even later roept Janne Joe. De sleet is klaar. Zullen we er nou water in waan, Tomke? Ja. Ja, goed. Kom, hellen we een paar amers op. Tomke en Janne Joe draven voort. Daar had Romke op wachten. Gauw helpt er de plastic paddenstoel achter de hagenwaai. En zet hem in de zandbak. Zo. Nou dacht ik er al je zandje aan. En dan zie je het plastic net meer. Romke begint te graven. Ja. Ja. Al gauw is het plastic voort. Nou de bobbenkant. Ik moet een schepje. Ja. Gauw pakt er Tomke zijn schepje. Gelukkig is de hoed plat van Bob, hè?
Zo bleef er mooi oplezen. Zo. Dan komen Tomke en Janna Joe weer om. Romke, wat doe je? Dus is net on uw kasteel, hoor. Nee, hè. Ik maak je echt een kunstwerk. Hij giet er gauw voor staan. Je maakt nog net zien. Maar dat doen Tomke en Janna Joe ik net. Ze sjoggen naar de ammerkes dat ze geen wetter griemen. Nou, koude paddenstoel maatje. Zo, het laatste stukje plastic is ik voort. Ja, mijn kunstwerk is klaar. Tomke en Janna Joe sjoggen naar Romke zijn kunstwerk. Een paddenstoel? Hoe kan dat? Wat knap, Romke. Hoe gaat dat in? Nou, gewoon. Cornelia komt ek krekboeten. Maar is de Sjen, Cornelia. Zo wat Romke maken had. Oh, een paddenstoel, ik dacht. Hoe is het mogelijk dat dat zo'n systeem blijft? Dat kun je hem lekker net, hè? Nee, echt super, ja, Romke. Du bent een echte kunstner. Ja. Maar Romke had de scheppen net goed in het zand zet. En dan valt de scheppen om. Krek mij de stok in Romke zijn paddenstoel. Oh jee. Heel stadig zak het er naar een kant en dan wipt er om. Alle zand skoot eraf. Oh, er zit wat onder. Ja, dat is net eerlijk. Zo ken ik het ek. Oh, vat toch stom aan mijn mooie paddenstoel in de zandbak. Dat wil ik net. Romke shot sneu. Dat begrut het Cornelia. En als de paddenstoel even letter werd te plak stiert, zaait ze... Nou, je hebt wel wat lekkers verzinnen kunstners. Je bent zat druk ontwerp geweest. Je krijgt al je drinken maar een koekje. Oh, lekker. Zelfs bakt. Dat is ik een kunst. Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.